De heer Moerli wil er advies van de gemeenschap. Toen hij een jongeman was van 20 jaar, heeft hij toestemming gehad van zijn vader om te gaan wonen in de woning op het tweede perceel van de familie. Beide percelen die zijn er naast elkaar. Op één de ouderlijke woning, op het andere perceel een andere woning. Nou, het probleem is nu dat de vader is komen te overlijden. Daar is boedel, er zijn er 5 kinderen. En de bejaarde moeder, mevrouw Moerli, moeder Moerli, die is van oordeel dat ze beide percelen met alles erop en eraan wil verkopen. Het geld dan onder haar kinderen wil verdelen. Zolang ik nog in leven ben, wil ik dat allemaal doen. Want niet dat het zo moet zijn dat als ik er niet ben, er dan fikse ruzie is tussen mijn kinderen. Want u weet het, hoe het nu allemaal toegaat als het aankomt op boedel, zegt moeder Moerli. De zoon geeft aan dat hij het huis heeft gerenoveerd, investeringen heeft gepleegd. Vandaar dat hij vandaar zijn handtekening niet zal geven en vandaar niet weg zal gaan. Dit zorgt voor ruzie tussen moeder en zoon. Vandaar dat de zoon, TBN Prime Alert, zijn verhaal vertelt en duidelijk vraagt naar advies vanuit deskundigen, vanuit de gemeenschap, wat hij nu allemaal moet doen, daar hij investeringen heeft gepleegd. Volgens hem het geld dat hij zal krijgen wanneer beide percelen en huizen zijn verkocht, daarmee zal ik geen ander perceel en daarmee zal ik geen ander perceel kunnen kopen, nog minder een huis bouwen. En ik heb er 5 kinderen, zegt zoon Moerli in gesprek met TBN Prime Alert. Meneer Chain Persat Moerli, wat is het probleem? Het probleem is mijn moeder wil het perceel verdelen. Ze had me bij de notaris gebracht. Dus ik moest bij de notaris gaan. Ik had een papiertje gekregen voor de notaris. Van die notaris ben ik daar geweest. En de notaris zei, kijk, je moeder heeft je hier laten komen. Maar toen ik het briefje gekregen had, dan wist ik dat ik daar moest zijn bij de notaris. Alvoor wist ik niets. Oké, ik ben daar geweest. De notaris zei met mij, kijk, je bent Moerli Chain Persat. Ik zei ja. Ik ben hier opgeroepen, ik ben gekomen. Waarom hebben jullie mij opgeroepen? Hij zei, je moeder wil het perceel verkopen. Ik vroeg hem, wie heeft mijn moeder hier gebracht? Ze zei, je moeder was gekomen en een mevrouw. Samen 2. Oké. Ik zei, kijk, hij zei, ik moet handtekening geven. Ik zei, waarom om het te verkopen? Hij zei, ja. Ik zei, nee, ik ga geen handtekening geven. Omdat als ik handtekening geef, het perceel wordt verkocht, waar ga ik dan wonen? Ja? Ik heb geen plaats om te gaan. Hier heb ik gebouwd, een huis was er wel. Het was verrot, heb ik opgeknapt. Ja? Zodoende woonde ik hier met mijn vrouw en mijn 5 kinderen al 20 jaar. Ja? Ik ben niet getrouwd, maar wij wonen samen. Wie heeft u toestemming gegeven om hier te wonen? Mijn vader had toestemming met gegeven. Kijk. Is uw vader nog in leven? Hij was nog in leven, ja. Nee, is hij nu nog in leven? Nee, hij is al overleden. Oké, zodoende ben ik hier. En maar alles is gewoon mondeling gegaan. Hij heeft gewoon aan u gezegd? Mijn vader. Oké, en u bent hier komen wonen? Ja. U heeft dit gerenoveerd? Mooie meneer Dennis. En zodoende woon ik hier. Ik heb 5 kinderen. Schoolgaande kinderen. Allemaal gaan op school. Ze zitten op MILO, VWO. 1 zit op 6e klas, lagere school. En zo breng ik mijn leven. Maar ik kan hier niet rustig blijven. Mijn moeder jaagt me telkens. Telkens jaagt ze me weg. Mij, mijn kinderen en mijn vrouw. Wij moeten weg van hier. Maar hoe komt het dat jullie ruzie hebben? Want u bent toch kind van haar? Ja, daarom zeg ik weet niet of zij mijn moeder is. Ja, anders zou ze mij niet elke keer wegjagen. Ik heb een Ghanese vrouw, misschien ook dat. Ja, maar zij is ook toch een mens.
Hè? Wij lieven zo lang al, met 5 en toch moeten we weggaan van hier. We hadden geen stroom toen de tijd. We namen stroom van mijn moeder. Er waren kleine baby's in mijn huis. Mijn moeder haalde die stekker weg. Ja? Mijn vrouw was kleren, ze haalde die stekker weg. Ja? Oké. U nam eerst stroom bij haar. Jawel. Oké. Oké, dit zijn gewoon persoonlijke dingen, Ja. meneer Chain Persat. Feit is, hoe lang is het al dat u geen goed contact hebt met die moeder? Hoe lang praten jullie niet? Het is al lang. Het is lang, ja. Want mijn moeder doet Wat is lang? Een jaar, 2 jaar? meer dan een jaar, meer dan 2 jaar. Is er een reden geweest dat jullie plotseling niet meer met elkaar praten? Omdat ik moet handtekening geven, daarom. En ik wil dat niet doen. Ja. Zodoende maakt mijn moeder ruzie met ons hier. Ja. U heeft nog andere broers en zusters. Jawel. Wat zeggen zij? Ze hebben geen contact met mij. Toen ik die notarisbriefje had geschreven, gevonden, ben ik mijn moeder gaan vragen. Je hebt me hier gezet. Hetzelfde ding van die rechter. Ik ben bij mijn moeder gegaan. Ik heb ze gevraagd. Mama, wat doe je? Ik moet hier gaan. Zij zegt me, je bent van komen slaan. Ik zeg nee, ik ben niet komen vragen. Wat zei ze met mij is kiesie mooi. Ben jij mijn moeder deze dingen te zeggen? Maar wat is de reden, meneer Moenli? Wat is de reden dat u dan geen contact hebt met die broers en zusters? Zij zelf wilde het omdat ik een Guyanese vrouw heb. Daarom. Ze willen geen Guyanese met mij hebben. Maar ik woon met zij toch. We moeten gezamenlijk blijven. Ik hoop dat u me eerlijke antwoorden Ja. geeft. Is Ja. dat de reden? Ja. Is dat de... Ik denk het wel. Oké. Ik denk dat wel. Er zijn geen andere dingen waarover jullie ruzie hebben? Nee. Nee, geen änderingen. Misschien om die tekening ook. Het kan ook. Ja, het kan ook. Want ik ga geen handtekening geven. Als ik dat doe, ben ik direct op straat. Ze gaan mijn hand pakken en op straat zetten. Ik, mijn kinderen, mijn vrouw. Waar ga ik dan op straat? Bij wie ga je wonen? Wie gaat je nemen? Eén dag wel. Mensen gaan je nemen. Waarom heeft u ons geroepen? Wat is de reden? Ik wil weten wat ik eraan kan doen. Ja? Ik zoek naar hulp, advies, wat ik eraan moet doen. Want ik ben al bij de notaris geweest. Nu moet ik voor de rechter gaan. Ja? Voor een tekening. Maar ik had mijn moeder gezegd, kijk, wij zijn met 5, ik ben 6. Ja? Waarom hebt u ons niet geroepen aan tafel, iedereen, en erover praten wat je wilt en wat wij willen? Het was simpel. Je moest dit niet voor mij doen, toch? En je hebt een handtekening, ik zie handtekening van die 3 broer en 1 zus van mij daar. En van mij is die daar, omdat ze hebben getekend. Ik weet niet hoe ze het getekend heeft. Dat weet ik niet. En dat ergerde me ook. Want zus en broer. Ze hebben geen waardering voor mij dan. Ja toch? En daarom heb ik u geroepen. Ik wil dat mijn familie moet weten, toch? Mijn vader familie moet weten. Mijn moeder familie moet weten. Dat ik in deze toestand ben. Ja? Want ik kan niet bij hun huis gaan zeggen, ik heb dit gekregen, dat gekregen. Daarom wil ik heb ik meneer Gres uitgenodigd. Ja. En wat is dit allemaal? Dit is mijn medicijn, aanvalmedicijn, hoogbloedmedicijn. Ik heb tintelingen, ja, hersenbloeding. En de suikerpatiënt, dat zijn de medicijnen wat ik inneem. En hier zijn mijn papieren van de dokter, wanneer en hoe ik daar bij de dokters moet gaan. Dus dat zijn het. En ik zei het al, in het kader van horen wederhoor hebben we ook met moeder Moenli gesproken. En ze blijft bij haar standpunt dat ze daar zal verkopen. Wat haar boos maakt, zij zegt waarom zij het besluit heeft genomen. Mijn zoon, mijn schoondochter en de kinderen, die praten niet met mij. Ik mag niet eens op het erf bij hun. Ik mag niet bij hun in huis. Ik mag niet met de kinderen praten. Maar toch heb ik het besluit genomen dat als ik daar verkoop, ook hij en zijn gezin
hun aandeel zullen krijgen. Dat is wat moeder Molly aangeeft en ze blijft bij haar besluit dat zij zal verkopen. Ik zei het al, dit is dan de reactie van bejaarde moeder Molly die aangeeft dat ze graag contact met haar zoon wil hebben. We hebben als TBN Prime Alert dat ook nog gepoogd om moeder en zoon gezamenlijk bij elkaar te brengen, zodat ze over het een en ander konden praten, zodat ze, waarover ze ruzie hebben, dat ze dat allemaal kunnen kleren. Maar het is er misgegaan. Beiden blijven bij hun standpunt. De moeder vindt ze gaat verkopen. De zoon vindt hij gaat zijn handtekening niet geven, omdat hij daar fikse investeringen in heeft gepleegd. Dat is de reactie van de bejaarde moeder Molly.